We doen het allemaal. We verbloemen zwaarten met het omhoog krullen van mondhoeken. We lachen tranen weg zodat ze hangen blijven achter oogleden. We voelen ons allemaal wel eens onbegrepen. We proberen plekken aan te wijzen waar het pijn doet, waar het leeg voelt. Je kent het. Dat je niet aan kunt wijzen waar het in je lichaam zich bevindt. Je zeker weet dat het gevoel er is, men ziet het niet, maar het voelt zo zwaar. Het grootste harteleed is onzichtbaar. Wat nou als we het zien konden? De eenzame waas die er om je heen hangt, van keer op keer horen dat je anders was. De woede die zich verstopt in onderbuiken. De frustratie van het niet kunnen begrijpen, het niet mee kunnen komen, niet worden uitgenodigd. De onmacht van de maatschappij aan je voorbij zien gaan. De treurnis die zich achter de lach verschuilt. Wat als we zien konden hoe het hart huilt? Zouden we dan niet vaker een hand op de schouder? Een vluchtige knipoog of zachtere woorden? Zouden we dan niet zeggen wat we zelf willen horen? Dat het goed komt, dat je mooi bent. Want de kracht zit verscholen juist in het anders zijn. Dat is de plek waar talent zich huist, waar de kracht zit verborgen. Daar wordt karakter geboren. Wat nou als we het zien konden? Want misschien voel jij het af en toe, sporadisch, bij toeval of heel soms. Stel je dan eens voor dat het er altijd is. Het gevoel om je heen hangt op ieder moment. Wat als de hand op de schouder dan mist? Woorden zo hard met weinig begrip en toch probeer je staande te houden. Het leven recht in de ogen te kijken in een wereld die je nooit snapt of zelden. Dan maakt dat niet van ons, maar van hen de superhelden. Het is enkel aan ons om ze in cape te hullen. Die laat zien hoe veerkrachtig ze zijn kunnen. Het is enkel aan ons om oordeelloos te kijken. Met hier en daar een knipoog misschien. Pas als je echt wil begrijpen, zul je de persoon echt zien. En is dat niet wat we allemaal wensen? Dat de leegte gevuld wordt met liefde, erkenning. Dat wanneer de woede zich meester van je maakt, een ander simpelweg naast je staat. Dat wanneer het hart tranen laat, een ander met je meehelt in stilte. En troost wordt gegeven in de blikken die we delen, is dat niet wat we allemaal wensen. Want als de cape afgaat, blijken we gewoon maar mensen. We proberen het allemaal, de wereld te dragen. We hopen en huilen, we lachen en schateren. Proberen blikken te ontwijken, de pijn weg te praten. We voelen met heel ons wezen. Dus als je echt goed kijkt, als je echt wil begrijpen, dan blijkt dat we niet zo verschillen, dat we op elkaar lijken, want we doen het allemaal. We verbloemen zwaarten met het omhoog krullen van mondhoeken. We lachen tranen weg zodat ze hangen blijven achter oogleden. We voelen ons allemaal wel eens onbegrepen. En al zouden we proberen, al zouden we het zeggen, uit te leggen waar het zit, waar het zeer doet, het is en blijft onaanwijsbaar. Je weet precies wat ik bedoel, want het grootste harteleed is onzichtbaar.